Een van de redenen dat ik hier ben is het vierlandenoverleg. De 4 ministers van het Koninkrijk komen minstens 1 keer per jaar bijeen. Dat hebben we op Curaçao gedaan. En daarna heb ik ook nog Aruba bezocht. Een van de thema's die we hebben vastgesteld die gemeenschappelijk zijn in het Koninkrijk is inderdaad het onderwijs. Daar hebben we over gesproken, maar we hebben ook een aantal concrete stappen gemaakt. Zo hebben we gesproken over dat er eigenlijk geen goede mogelijkheden zijn voor studenten binnen het Koninkrijk om voor kortere bezoeken met een beurs, zoals dat bijvoorbeeld wel kan met de Erasmus Plus beurs naar Europese landen, dat er niet zo'n beurs is om dat binnen het Koninkrijk te regelen. Nou, we hebben gezegd dat we dat gaan herstellen en dat we een Koningsrijksbeurs gaan introduceren. En hopen we in april van dit jaar veel meer over bekend te maken. Een ander punt waar we over gesproken hebben is docenten, de lerarenopleidingen. Er is een heel mooi programma in het Koninkrijk waar Bonaire ook aan meedoet. Het Kiba Hatsha-programma, waarin studenten tegelijkertijd op school als onderwijsassistent kunnen werken en ook hun opleiding tot docent volgen. Nou, dat heb ik vandaag ook allemaal in de lijve kunnen meemaken. We zijn begonnen met een bezoek aan de school Papa Gomez, waar we de studenten hebben gesproken, die met veel enthousiasme over het programma spraken. We hebben later deze dag ook gesproken met de lerarenopleiding, zoals die hier door de Universiteit van Curaçao wordt onderhouden, de LOFO. En ook aan die kant gehoord hoe belangrijk het is dat we op deze gezamenlijke manier jonge mensen in staat stellen om docent te worden. En het sprak me echt aan dat de studenten ook zeiden dat ze al in groep 1 wisten dat ze docent hadden willen worden. Ik heb ook het mbo bezocht, hier op Bonaire. Daar heb ik het afgelopen jaar me ook sterk voor gemaakt dat ook opleidingen, met name de koksopleidingen op niveau 3 en 4, ook in Papiamento gehouden kunnen worden. Het was ook heel erg inspirerend. Een ander thema, een belangrijk thema tijdens dit bezoek, is van een hele andere orde. Dat is de herdenking van het slavernijverleden. Een thema wat ons allemaal diep raakt en wat met excuses van minister-president Mark Rutte op 19 december een volgende stap heeft gemaakt.